De nacht doorbrengen, dat doen de leerlingen van het Swin College hier in de Eenhoorn. 12 uur lang volleyballen, de volleybalmarathon voor het goede doel. Geld ophalen voor Kika. We gaan kijken. Wie staat er voor ons? Tren. En wat doe je vandaag? Ik doe mee aan de volleybalmarathon. Ja, en dat is een hele nacht, heb ik begrepen. Ja, dat klopt. Kan je er iets van? Ja, ik kan het wel redelijk. Heb je ook geld opgehaald? Ja, dat heb ik gedaan. En hoe heb je dat gedaan? Ik heb mijn vader en moeder gevraagd en mijn oma. En hoeveel heb je opgehaald totaal? 50 euro. Ja, want dat was het streefbedrag, heb ik begrepen. Er is gekozen voor Kika. Wat vind je daarvan? Ja, ik vind dat wel een goed doel, want het is toch voor kinderen met kanker en ik vind dat er wel heel veel geld voor ingezameld moet worden. Wat denk je dat er opgehaald is? Dat zou ik echt niet weten. Doe eens een schatting. 10.000 euro? Nou ja, we gaan het lezen en zien wat het is geworden. En kijken of dat je in de buurt zit. Marioke, we zijn bij de volleybalmarathon van het Swin College. Kun je er eens iets over vertellen? Nou, dat klopt. Je bent hier bij de volleybalmarathon waar 210 leerlingen van het Swin College meedoen aan 12 uur lang achter elkaar volleyballen. De bedoeling is dat de kinderen heel veel plezier hebben door een mooi sportevenement te volgen. En ze hebben sponsorgeld opgehaald, waardoor ze met deze inspanningen een heel mooi bedrag gaan samenbrengen om aan een goed doel te geven. We hebben 2 jaar geleden Mascura hebben als doel gehad, die hebben toen het geld gekregen. En dit jaar is het Kika, omdat we hebben verschillende kinderen in onze school die broertjes en zusjes hebben die kanker hebben gehad of hebben. En het is wel iets wat de kinderen ook bezighoudt. Het is ook herkenbaar, dus we vonden het een mooi doel om geld aan te geven. Vooraf, als je hier aan moet beginnen, dan heb je denk ik een bedrag in het hoofd wat je wilt ophalen. Nou ja, u weet waarschijnlijk al wat er opgehaald is. Bent u tevreden? Ik ben ontzettend tevreden. Mogen wij het al weten? Goed, we gaan vermoedelijk tegen de 12.000 euro ophalen. Succes! Ja, dankjewel. We gaan er tegenaan.